Voor 1 mei wil de gemeente Smellingelaan helder hebben, werd het tiental tijdelijke wenningen voor asielziekers bij een verblijfsvergunning komen. Wethouder Van der Horst zei uit dat de huizen voor statushouders uiterlijk 1 september beschikbaar zijn moeten. Al brainstormend kom je natuurlijk, probeer je natuurlijk een aantal oplossingen te vinden voor de hoge asielinstroom. En daaruit voortvloeiend de statushouders die zeg maar, vanuit het AZC gehuisvest moeten worden. Dus hebben we gekeken naar, ook naar krimp, maar ook naar mogelijkheden. En toen kwamen we op semi-permanent. Er zijn in de prefab-wenningen binnen net alleen bedoeld voor vluchtelingen, maar ik voor alle oren mensen niet op een wachtlijst staan voor een huurwenning. We hebben natuurlijk wel een opgave in onze woonvisie. Statushouders is wel een doelgroep. Net zo goed als woonwagenbewoners ook een doelgroep zijn. Dus daar kijken we goed naar. Maar kun je nou ook frictie krijgen dat misschien de statushouders, omdat het per september al draaien maar het eerst plakken maar en dat orenmeesken weer zeggen van ja wij met ek plakken, gewone hier dus om het samen te zeggen? Nee, want we proberen zoveel mogelijk rekening te houden dat er zoveel voorraad is dat je van beide, van beide groepen kunt plaatsen. Dus en van de wachtlijst en statushouders. Naast Drachten binnen ik omlissende dorpen, als Rottevallen, Oudegeer en Houtige Hagen in beeld voor tijdelijke huisvesting van vluchtelingen. Er is nog niet concreet, maar er wordt al naar sjoen. Het is wel zo van, je kan natuurlijk niet 50 woningen in Rottevallen neerzetten bijvoorbeeld. Dat gaat niet, maar dan heb je er 1 of 2. Maar goed, al die warm worden wel mijnomen, lief het sas is. Nou ja, zeker. Dat gaan we wel naar kijken. Ja. De verwachting is dat Smellingelaan dit hier meer dan 160 statushouders om te helpen mat.